was ongeveer 19 dat ik toen beginnen varen zit met de Camina. En dat is natuurlijk, dat was de max, veel gezien, schone reizen gemaakt. En mijn taak aan boord was het herstellen van de navigatieapparatuur. Want we waren alleen aan boord, we moesten ons een plan trekken. Als je de Evenaar voor de eerste keer overvaart, krijg je dus de Evenaarstolp. Dus dan word je aan boord in feite als op de zotmijn. Ik weet nog goed, hetgeen dat ik moest doen, dus ik was dan een onderofficier. Dus in de bar, in de mes, waren ze pinten drinken. En we dronken graag pinten. En ze hadden een pint op tafel gezet, maar zonder zout eigenlijk. Dus ik zei, het is hier iemand in het omtrek gaan en weer zeren drinken. En wij hadden al zo'n dingen, nee. Ik ben eraf goed en ik ben lid van de Oostendse Oosterhoek.